Dokkum Open Air is een metalfestival waar de leefhebbers graag een oin voor reizen willen. Ze komen zelfs machtig uit het boetelonwij opzetten. Rond sneeuw wordt het voor de 6e keer houden in de landerijen bij Boisvert. En wij sturen die eigen heavy metal mooi werken douwe taal met erheen. Maar dat er één wat zinnig zeggen kan over wat in mijn beleving het midden houdt tussen een bots leven en muziek, dan is hij het wel. Donkere wolken boven Boisvert, maar de rij mag je het geen spulbreker wezen. De organisatie is het toekwest om beide podia vol sluin ontdekt aan te bieden in één grote festivaltenten. Ja, alsjeblieft. Wils de bezieken stadig gewoon binnendruppelen, staat al jouter band De Mion alles iepener op de planken. Op het festival wil ik Frieske metalbands een kommas jan om voor een groot publiek te spelen. Hoe staat dit festival bekend onder de Frieske metalbands? Nou, zeker nou, maar wij van Woordrock denk ik dat dit wel het evenement wordt nou. Vaak van de Frieske metalbands om zichzelf goed te profileren en zo. Dus ja, ik denk dat het wel volle betekenen kan op den duur. Zit weer dat dit beetje het liedste broertje van Woordrock. En zo werd het denk ik een beetje pensioen, denk ik. Maar ik denk dat het nou echt wel wat groter worden kan. Toen het voortvoelde, toen dachten we, nou dan kunnen wij wel in die periode iets gaan doen, want dat valt toch een god. En ja, uw positie is, ja, daar is een concurrent minder. Van zover het een concurrent is, maar daar is wel, op dit moment ben we het enige metalfestival in Friesland. De 32-jarige Jort Visser docht de publiciteit van Dokkum Open Air. Hij is een man van het eerste oren en jij bij een van de meesten die het festival in 2002 op poorten zetten. In elk jaar is er eigenlijk wel iemand oorhekken van de 4 vrienden waar wij mee begonnen binnen. Je had niks met ruzie te maken, maar wel met het feit dat het ontzettend volle tijd kwijt bent met het organiseren van het evenement. Ja, waarom gast ik mij trouw? Omdat het in je bloed zit. Het is de passie van de muziek en het goede gevoel dat het jou nou ook op zo'n dag dat het goed bezocht wordt, dat de hele tent vol staat. Ja, dat is het. Een andere Frieske band die het speelt is het uit Dokkum afkomstige Boulders Draumar. Ze spelen Viking metal en dat slaagt goed om. Waarom het zo geweldig is? Ja. Omdat wij uit Dokkum komen en dit is het Frieske festival. En wij hebben nou ja, we Frieske teksten en uw heiteloon. En nou, dat is hartstikke mooi dat je dat dan hier in deze omgeving van je eigen wemplak vast zoveel mensen deel zetten kan. Dat is hartstikke leuk. Wil het wat? Nee! Want ik heb het gevoel dat ik het fout doe. Waar kom je vandaan dan? Leusden, bij Amersfoort. Kwam je helemaal speciaal daarvoor naar Dokkum Open Air? Ja, Ja. Maar waarom? het zijn nog even de laatste normale festivals die niet meer allemaal van Mojo zijn, dus niet verziekt worden. Niet Het zijn er vergeten, betaalbare Het festivals. is gewoon echt leuk betaalbare festivals waar je gewoon nog lekker kan doen wat een hardrocker wil, gewoon feesten. Van die bierblikjes van Jim? Nou ja, van ons allemaal. Ja, van alle tenten hier omheen. We zijn echt met 30 man hier mee bezig of zo. Dus. Hey jongens, beste! The rain can't stop the fucking party! We zitten nu op 1400 man binnen. Nou ja, het is 4 uur, dus het zal nog wel wat komen. We zijn op over 100 begroot. Dus het is eigenlijk nou al een succes te nemen. Maar zit hier mijn goed gevoel, ja, absoluut. Ja. Ja, nou dat zie je wel. Het is helemaal leeg bijna. We hebben nog een container, die ziet er rechts uit. Dus we moeten even een drank bestellen. Het
Noordse Vader is met haar een ultrasnelle death metal een van de extreemste bands op het festival. Did you adapt your playlist because this is more heavy metal orientated festival today? We just play what we do, and the people like it or not usually like. Yeah. So it's always good to play in Holland. It's a heavy metal festival, death metal festival, black metal, whatever. It's metal. So I'm pretty much sure that people will like it. Nou, mocht het nou wijzen dat het financieel een keer wat gunstiger uitpakt, dan willen we toch wel proberen nog wat grotere acts hierheen te halen. Wat ik weer meer volk opsmieten moet. Ik zelf heb wel zoiets van, ik wil heel graag groeien naar 2000, 3000 man, dat vind ik mooi. Dat we het bereikt hebben, dan wil ik nog maar zien of ik dan nog wel 40 keer. Maar het doel is om gewoon hier wat aanbod te gaan in de regio. Er is hier weinig te doen. Sinds hier in Dokkum. Het is het einde van de wereld zo'n beetje. Nou ja, het is belangrijk dat hier echt wat gebeurt. Het is uitverkocht vanavond. Het bier was niet aan te slepen. Bedankt voor jullie komst. En met het optreden van de Zweedse heavy metal band Hammerfall komt er een eind aan deze tegenslagen 6e editie van Dokkum Open Air. Nog net genoeg, jongen. Voor de liefhebbers is er meer beeldmateriaal te vinden op het YouTube-kanaal van de K-route.